Er is een scheur van 30 meter en een breuk ontdekt in de Westerschelde-tunnel. Maar de tunnel kan gewoon open blijven. Op dit moment is de situatie stabiel en is er geen aanleiding tot verdere zorg. En verder in deze Zeeland nu vandaag. De stikstofnormen worden aangescherpt. En het gaat goed met de Zeeuwse zeehond. Goedenavond. In de oostbuis van de Westerschelde-tunnel is een grote scheur ontdekt. En ernstiger nog, halverwege de scheur blijkt de schade groter. Daar is het beton gebroken. Maar de situatie is volgens de tunnelorganisatie veilig genoeg om de tunnel open te houden voor het verkeer. Het gaat om een scheur van 30 meter lang in het plafond aan het einde van de oostbuis. De schade is al in februari in zijn volle omvang vastgesteld. De tunnelorganisatie komt er vandaag mee naar buiten. Hoe ernstig is de situatie? Nou, de situatie is stabiel en daarmee ook veilig. Er is een segment gebroken, maar dat zit ingeklemd in het totaal. Dat betekent dat die situatie abnormaal is. Dus het is ook niet voor niks dat wij daar vandaag over communiceren. Maar dat het ook een situatie is die we als veilig bestempelen. Het is veilig omdat het ingeklemd zit. Inderdaad. De scheur en de breuk zijn gevonden in dat gedeelte van de tunnel dat zich onder land bevindt. Wat de oorzaak is nog onduidelijk. Daar wordt nu onderzoek naar gedaan. Ondertussen wordt de scheur in de gaten gehouden. We hebben meetapparatuur aangebracht waarbij we dus ook het gedrag van die scheur en die breuk kunnen volgen. Op dit moment is de situatie stabiel en is er geen aanleiding tot verdere zorg. Scheuren komen vaker voor, maar dat er ook een breuk is gevonden is schrikken. Beide tunnelbuizen zijn daarom extra geïnspecteerd. We hebben natuurlijk de rest van de buizen, zowel westbuis als oostbuis, hebben we ook met scans opnieuw helemaal bekeken en wij zijn daar geen onregelmatigheden tegengekomen. Maar als het op één plek kan ontstaan, kan het toch op andere plekken ook scheuren en breken? Nou, dat is nou net het onderzoek wat wij aan het doen zijn. We kijken heel goed naar waar komt dit nou vandaan, waar is het door ontstaan. En dat moet ook uiteindelijk de vraag beantwoorden, gaat dit nou over meer dan deze plek of alleen deze plek? Tot nu toe gaan wij ervan uit dat het alleen om deze plek gaat. En we gaan naar verslaggever Ilja Tuning, die staat voor ons bij de tunnel. Ja, Ilja, het is een probleem dat opgelost moet worden, maar het levert voor nu nog geen gevaar op, hè, hoorde de tunnelorganisatie net zeggen. Maar is al duidelijk hoe ze dit gaan oplossen? Dat is nog helemaal niet duidelijk, want er is nog steeds onderzoek gaande naar wat er nou precies is gebeurd en hoe het komt dat dat beton is gebroken. En dat onderzoeksteam dat komt pas eind september met resultaten. En daarna wordt pas gekeken hoe de tunnel gerepareerd kan gaan worden. Het duurt dus nog wel maanden voordat we weten wanneer de tunnel gerepareerd gaat worden. En hoe lang de tunnelbuis dan gesloten zal zijn. Ilja Tuning, dankjewel. En bij mij in de studio is aangeschoven gedeputeerde Harry van der Maas. Welkom. Ja, u bent als provincie eigenlijk eigenaar van de tunnel. Het is in februari al opgemerkt. Waarom heeft het dan al zo lang geduurd voordat dit naar buiten kwam? Ja, aanvankelijk leek het er sterk op dat het een normale lekkage was. Er komt meer voor. Nadere onderzoeken laten echter blijken dat er sprake is van een fors probleem. Ja, we weten nu dus ook dat er een grote reparatie aan zit te komen en ook dat er meetapparatuur opgehangen moet worden. Nou, nu dit bekend is ook besloten door de organisatie om naar buiten te treden. Ja, ik zei net al, hè, als provincie bent u dus eigenaar van de Westerschelde-tunnel. Betekent dit dan ook dat u als provincie, dat we als provincie opdraaien voor de extra kosten? Nou ja, het is natuurlijk een hele belangrijke vraag. Hoeveel gaat dit kosten? Ik weet dat nu niet, dus het is ook te vroeg om daar echt een antwoord op te kunnen geven. We moeten echt nader onderzoek doen, precies het kostenplaatje ook opstellen. Dus daar komen we op een later moment over te spreken. Wat ik nu belangrijk vind als gedeputeerde, dat is dat die weg open blijft. Het is een belangrijke verbindingsweg in Zeeland. En de weggebruiker die moet er echt in alle veiligheid gebruik van kunnen maken. Dus wij houden de situatie nauwlettend in de gaten. Ja, de kosten zijn dus nog onduidelijk. Kan het dan ook nog gevolgen hebben voor de tolheffing, dat die misschien verlengd moet worden? Nou, dat verwacht ik niet. Dat zijn eigenlijk twee aparte kwesties. Hè. Aan de ene kant zijn we, en dat is dan de organisatie, verantwoordelijk voor beheer en onderhoud en ook de kosten. En aan de andere kant is er ook een afspraak met Den Haag. De Tweede Kamer heeft erover besloten. In 2025 zal de tunnel tolvrij zijn. Dus dat betekent dat ik in gesprek ben met Den Haag en dat ik er ook vanuit ga dat dat op geen enkele manier in gevaar komt.
Dus scheur of geen scheur? Dat klopt. Meneer Van der Maas, dank voor uw komst. Graag gedaan. De stikstofnormen worden aangescherpt, meldt het ministerie van Landbouw. Het onderzoek blijkt namelijk dat de natuur meer last van stikstof heeft dan gedacht. Voor de meeste natuurgebieden worden de normen aangescherpt, zoals het land van Saaftingen. Maar voor de Kop van Schouwen worden de normen juist versoepeld. Wat de praktische gevolgen van deze veranderingen zijn, is vooralsnog onduidelijk. Voetbalbond KNVB start een tuchtrechtelijk onderzoek naar mogelijke discriminerende uitingen die afgelopen weekend zouden hebben plaatsgevonden tijdens de wedstrijd tussen Hoek en Unitas uit Gorinchem. De wedstrijd werd tijdelijk gestaakt. De bond laat weten dat zowel tijdens als na afloop van de wedstrijd wanordelijkheden hebben plaatsgevonden. Na afloop wilden zowel de scheidsrechter als Unitas niet reageren. Hoek laat weten het onderzoek met vertrouwen af te wachten. En 17 mensen willen de nieuwe burgemeester van Goes worden. Kandidaten konden tot afgelopen maandag solliciteren bij commissaris van de Koning Han Polman. Van de 17 kandidaten zijn er 3 vrouwen en hebben er 15 ervaring in een politiek-bestuurlijke functie. De jongste sollicitant is 33 jaar en de oudste 63. Han Polman bespreekt de lijst van sollicitanten binnenkort met de Vertrouwenscommissie. 1 februari volgend jaar moet de nieuwe burgemeester zijn geïnstalleerd. Het studiejaar voor studenten van de HZ, Scalda en UCR is vanmiddag begonnen met het Kick-Off Festival. Vorig jaar werd tijdens het festival de 20-jarige Ranela Vijst om het leven gebracht. Reden voor de organisatie om extra beveiligingsmaatregelen te nemen bij het festivalterrein, dit jaar in Middelburg. Dit is de nieuwe plek, het Hof van Tangen aan de rand van het centrum. Het Kick-Off Festival, dat om beurten in Middelburg en Vlissingen wordt georganiseerd, is voor het eerst niet op de Grote Markt. Die plek is lastig af te sluiten en dat kan hier wel. Afgelopen jaren was Kick-Off Festival een vrij toegankelijk festival, maar dit jaar nodigen we eigenlijk alleen de studenten uit. Dus ze mogen allemaal een ticket bestellen en ze mogen allemaal 1 gast meenemen die niet op een onderwijsinstelling zit. Identificatie is verplicht bij de entree, zodat de organisatie weet wie er op het terrein is. Met deze veranderingen proberen ze een drama zoals vorig jaar te voorkomen. Toen werd Scalda-student René Lavijst op het festivalterrein doodgestoken. Ja, we organiseren het festival natuurlijk met in het achterhoofd het verschrikkelijke incident van afgelopen jaar. We staan er bij de opening van het festival om 3 uur bij stil. Dubbel gevoel, maar we gaan er een mooi feestje van maken. Het festival duurt tot vanavond 11 uur met onder andere optredens van Pook en Gladde Paling. Er worden 2000 bezoekers verwacht. Het gaat goed met de zeehonden in de Zeeuwse wateren, blijkt uit onderzoek. Vorige eeuw waren ze bijna uitgestorven. Nu liggen er honderden op de zandplaten. Maar de zorgen over de zeehond zijn nog niet helemaal voorbij. Elke maand stapt Pim Wolf in een vliegtuigje om alle zeehonden in de deltawateren te tellen. De laatste 20 jaar is het aantal zeehonden explosief toegenomen. Wat heb je er nu gezien, denk je? Hokje. 250 ongeveer. En iets van 30, 35 grijzen, denk ik. Ja, dat is normaal gezien voor gewone zeehonden ook de piekmaand. De hoogste aantallen. De jongen zijn inmiddels behoorlijk groot en redelijk volgroeid ook. Dus die hele club komt er nog een keer bij in de populatie. Ja. Dat is tegenwoordig is dat ongeveer 200 jongen per jaar. Dus die heb je er in augustus gratis bij. Dus dan zit je aan voor de hele delta, dus dat is Oosterschelde, Westerschelde en Voordelta bij elkaar, zit je makkelijk aan 1200, 1300 zeehonden. Daar kon je vroeger echt alleen maar van dromen. Ja, en heb je enig idee hoe dat komt? Dat ze er vroeger niet waren en nu ineens wel? Nou ja, waterkwaliteit zit daar voor een stuk natuurlijk wel heel erg tussen. We hebben die rivieren wel heel erg belast met van alles en nog wat over allerlei jaren heen. En dat soort stoffen, dat hoopte zich wel heel erg op in het voedsel van die zeehonden. Met name in het vet van die vissen. Als je daar veel van eet, ja, dan komt je voortplanting echt niet ten goede. En dat is in de delta nog steeds niet helemaal op orde hoor. Als je ziet hoe de verhouding is met jongen in groepen in juni en hoe dat is in de Waddenzee. Dan liggen wij nog wel zeker 10-15% achter op de Waddenzee. Maar dat er nu zoveel zijn, wil ook zeggen dat er genoeg vis is dus om te eten. Reken maar. Als er niks te eten is, zijn er geen zeehonden. Zo eenvoudig is het. Ja, en wij eten die vis niet meer uit de Westerschelde? Nee, dus wat dat betreft
schuiven we het probleem door naar de zeehond. Is dat ook een PFAS-probleem, dat vruchtbaarheidsprobleem, of is dat, kan je dat niet zeggen? Ik kan het in ieder geval niet zeggen. Nee. Er zijn vast mensen die daar iets van weten, maar ik denk dat daar de komende jaren wel heel veel duidelijkheid over moet gaan ontstaan. Daar zal zeker onderzoek naar gedaan worden. Dat is best wel een verontrustend signaal, toch? Nou ja, dat lijkt mij wel. Want al dat soort stoffen waarvan je eigenlijk niet weet wat ze doen in het milieu, ja, daar lijkt mij een voorzorgsbeginsel wel relevant. Het bijhouden van de aantallen zeehonden is belangrijk, zegt Wolf. Als het ineens heel slecht gaat met zeehonden, is dat een heel duidelijk signaal uit het systeem. Maar andersom ook. Het gaat goed met de zeehonden, dat betekent dat we in ieder geval met z'n allen iets goed doen. Wolf telt alle zeehonden van het land van Saaftingen tot aan de Maasvlakte. Wolkenvelden en zon wisselden elkaar af vandaag met lokaal nog wel een bui bij maximaal 19 graden. Morgen valt er hier en daar nog wel wat regen, maar later overwegend droog met vooral aan zee opklaringen bij wederom maximaal 20 graden. In het weekend meer zon en ook warmer. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles is natuurlijk ook nog terug te lezen en te vinden in onze app en anders op onze site. Voor nu nog een hele fijne avond.